Welkom bij First Class. Vandaag zal ik voor jullie maken pasta puttanesca met anchovies. Hoe gaan we te werk? Dus wat doen we eerst? We gaan eerst tientje look, zodanig je beter kunt pellen. Heel fijn snijden. Dan gaan we een pan nemen, de pan warm. We doen er wat olijfolie in. De look mag erbij. Wat kappertjes erbij. We gaan dat mooi lekker laten aanbakken, zodat dat lichtjes krokant wordt. Nu gaan we wat olijfjes snijden, gewoon met en door. Olijfjes mogen er ook bij. Anchovies, dat is ingelegde anchovies op zonnebloem. Lichtjes laten aanbakken. De tomaatjes die gaan we mooi wassen, die mogen er ook bij. Nu gaan we wat tomatencompot erbij doen. Tomatencompot die hebben we al gemaakt in een vorige uitzending. Dus een receptje kunt u vinden op firstclice.tv. Nu gaan we alles zachtjes laten sudderen. We gaan er nog een klein beetje chili bij doen. Niet te veel. We maken dan er geen zaadjes in zitten. We gaan eigenlijk de chili op zich heel erin laten. Ik ga hem niet gaan versnijden. Zodanig dat we dat straks kunnen mooi eruit halen. Zodanig dat dat niet te pikant is in de mond. Nu gaan we de verse pasta koken. Verse pasta. We hebben al iets gemaakt, ook in een vorige uitzending. Dus we hebben hier water. Water met zout. Klein beetje olijfolie erin. Pasta gaan we er mooi in doen. En dan gaan we heel kort gaan opkoken. Ongeveer 1 minuutje en dat gaat klaar zijn. Voilà, de pasta gaan we bij de saus voegen. En dan mooi mengen. De chili die mag eruit. En dan een heel klein beetje kookvocht aan toevoegen. En de reden waarom dat ik eigenlijk de kersttomaatjes eigenlijk het vel eraan gelaten heb, is eigenlijk omdat ik eigenlijk wil dat de tomaatjes op zich heel blijven. Dus ze gaan nu zacht zijn van binnen. Maar het vliesje houdt eigenlijk alles nog samen. En nu gaan we bij nu, de pasta, die is goed. Dan gaan we de pasta nog wat afwerken met frituurde uieringen. Uieringen, dat hebben we ook al gemaakt in een vorige aflevering. En wat verse mini basiliekblaadjes. Voilà. Verse pasta puttanesca. Met tomaatjes en anchovies. Ideaal om het midden van bord te zetten. En om eigenlijk te sharen. First class. Smakelijk en tot de volgende keer.